deze uitzending zijn we weer in een leuk stukje Heerlen. Maar we gaan niet naar de dierenkliniek of naar de oude textielfabriek. We gaan naar B&B The Project. En daar is weer heel wat te zien. Kom maar mee. Hey Marco, hoi. Hoi. Wat leuk dat we te gast mogen zijn. Hoi. Bij B&B The Project. Ja. Maar wat is B&B The Project eigenlijk? Zullen we eens gaan kijken? Zeker, leuk. Ik volg jou. Ik ga jullie alles laten zien. Hartstikke leuk, daar komen we voor. Dan gaan we eerst naar de ontbijtruimte. Ja? Oké. Nou, nu is de deur dicht. Oh nee, we kunnen toch naar binnen. Hey Henny. Hoi. Hoi Roel. Hoi, Henny. hoi, hoi Marco. Hoi. Nu ben ik te gast in Heerlen bij de B&B. Ja. En hier zijn jullie 10 jaar geleden begonnen. Ja. Ja. Dit was een van de eerste ruimtes die klaar was. Samen met de 2 bed- en breakfastkamers binnen het hoofdgebouw. Want ja, het geld ging sneller op dan we verbouwen konden. Dus toen zijn we aan bed- en voorstellen. breakfast begonnen dat we wat extra centjes binnenkregen. En met heel veel hulp hebben we al deze spullen bij elkaar gekregen. De tafels komen uit het oude klooster. De stoelen komen uit het oudste café van Heerlen. Café Wijers op de Oh, hier op de Willemstraat, hè, van Ja. Johnny Wijers, het Ja. café. Ja. We hebben een oude kast uit Huizen de Berg. Oh, ook van het klooster. Van 1890 al het klooster. Maar daar weet mijn vrouw meer van. Dus, Ja, dat is de reliquieën. En hier was vroeger eigenlijk origineel het café. Ja. Maar was het een soort huiskamercafé dan? Of echt gewoon een kroeg? Ja, dat helemaal zeker weet ik niet, maar ik heb oude tekeningen gezien en dan lijkt het ook net of de gevel hiervoor, want dat was het onderste nog niet, Ja. dat deuren waren die als een harmonica kon openschuiven. Ja. Dus in de winter had je dan een klein cafeetje en in de grote... Had je het wat groter? kon je dan bij wijze van spreken uitbreiden naar buiten toe, ja. Want als je buiten de gevel ziet, zo leuk coiffure, hè? Ja. En café-restaurant, even Bistro. uit... Biljart staat bij. Eigenlijk op de gevel. Ja. Hebben jullie dat op oude foto's gezien dat dat vroeger was? Want Nee, dat stond wij- niet meer erop. Nee, wij hadden alleen de oude muurschildering. Die was zichtbaar toen wij het pand kochten. Die, Ja. is ook die was al opgetekend en gearchiveerd door een stichting uit Valkenburg. En toen wij het huis hebben laten reinigen, zijn de letters die hiervoor stonden op de Die kwamen weer eens naar gekomen. voren. En hebben we aan dezelfde grafisch schilder gevraagd of die letters ook terug wilde zetten. Dus Want dat is we- wel een uniek Heerlense iets Ja. weer wat Ja. teruggebracht. Ja. En Ja, het nou- belangrijkste vond ik eigenlijk dat gewoon de buitenkant een beetje origineel bleef. Dus, Ja. ja. Ja, dat is echt Ja. hartstikke mooi. Want Ja. als je ervoor staat, één gedeelte was vroeger het café en het andere gedeelte was de kapsalon. Ja, als je ervoor staat, links het café en rechts Ja. was de kapsalon. En allemaal met een eigen bovenwoning. Allemaal mijn eigen bovenwoning. En ergens heb ik van Marcel Puts begrepen Ja. dat ergens rond 1938 is het café failliet gegaan. Oké. Door het voeren van procedures tegen de staatsmijnen. Ja. Vanwege de stofoverlast die hij had. Ja, want de Stof- mijn lag hier precies achter. hè? Ja, uit die stofprocessen is uiteindelijk ook die Lange Jan en de Lange Lies ontstaan. Die stonden de er toch meeste- toen al? zeker. Of jullie kamer die naam heeft gekregen? Nee, die schoorstenen zijn gebouwd naar de procedures die gevoerd zijn mede door dit café. Ah, Dat is terug te vinden in... oh, dat is weer... ja, heel... want dat stof... staat terug in de geschiedenisboeken van Heerlen. Dus Ja. dat is allemaal gedetailleerd terug te vinden. Oh, dus Ja, het is ja, niet, we zijn niet op Nee. zomaar een plek. Nee, dat mag Ja. je wel zeggen. Dat mag. Och, en hier de eerste steen. Ja, die is gelegd als je het heel goed gaat lezen. Ja, het zijn bijna hier een door de goede- dochter van meneer Vijgen. En het is familie van de familie Vijgen die nu in Heerlen nog de Kromme Toeter en Op G1 het hebben. Pancratiusplein. Ja. Die zaten toen al in de horeca, Ja. 100 jaar geleden. Ja, daar heeft iemand, familie van hun, die heeft in het huis gelegen, Bergweide, waar hij niet gewerkt Ja. heeft. En die mevrouw had dat helemaal voor ons uitgezocht. En zodoende weten we dat het een dochter was van degene die dit hier heeft laten bouwen. En dat dat ook familie is. Een hele zweetje. Ja, en niet een hele zomaar zin. in. Ja. Dus, Ja, mooi. Oh, Marco. dit is de kamer op de eerste etage. Geschilderd door Lars Ickenrood. Ja, Een van de eerste 2 kamers die we in 2019 in gebruik hebben genomen. Heerlense artiest, hè? Lars Heel Ickenrood, hè? assortief. Ja. En hier zit de Oh, badkamer, de douche. douche en wc. Chic.
Zijn dit oude originele kamers, Marco? Nee, dit waren eigenlijk 2 kamers. Hier zat een deur en daar zat een deur waar die nu nog zit. Nee, ze hebben we dan met de stenen die vrij zijn gekomen toen we de muur die hier stonden gesloopt hebben we dit, heeft een neefje van me dit allemaal netjes weer dichtgemetseld. Ja. En dan hebben we hier mooi de tv in gehangen. Ja, oh ja, deze nest, de deur, dat zie je. Ja. En toen al het metselwerk klaar was, zijn we de wanden gaan opbouwen, de douche gaan opbouwen. Dat heb ik toen de tijd allemaal zelf gedaan. Ja, wat knap dat je dat kan. Ja, En hier die muurschilderingen, want jullie hebben een bepaald thema. Jullie hebben overal eigenlijk kunstenaars en artiesten bij betrokken. Wij hebben aan alle kunstenaars gevraagd om werk van hunzelf neer te zetten, maar er moet wel een link naar het verleden zijn, omdat wij als thema gebruikt hebben het heden en verleden van Heerlen. Het verleden is daarbij de mijn, vandaar ook een beetje de wat meer industriële inrichting. Ja. En het heden is de graffiti. Maar wist je dat toen je hieraan begon, 10 jaar geleden, van met dat thema willen we hier gaan starten? Of is dat gaandeweg ontstaan? Dat hebben wij een beetje door met elkaar te praten. Is dat uiteindelijk na een paar maanden stoeien is dat eruit gekomen. Want Henny was wel heel wild van die graffiti. Ja, dus goed, dan is het een is het ander. Dus. En dat is net als dat je de naam van de bed and breakfast verzint. Je bent van alles aan het bedenken. Ja. De mural in, weet ik veel wat, niet allemaal van onzin. Ja. En mijn broer zei uiteindelijk, want we hadden al een pagina waarop we de buurt informeerden. Jullie hebben iedereen er constant actief bij betrokken. En hebben we dat eigenlijk gewoon ook de project gelaten. Want ja, dat heette toen Zitterderweg, het project. Ja. En daar informeerden wij de mensen van wat we allemaal aan het doen waren hier. Ja. En uiteindelijk hebben we dat zo gelaten en hebben we dat gewoon B&B The Project genoemd. Omdat je zo goed mensen uit het buitenland krijgt. Ja, Marco, we staan nu in een van de 2 terraskamers. Ja. Want vroeger was het hier eigenlijk allemaal kamerverhuur. Ja. Totdat jullie het kochten, toen was het al leeg, hè? Ja. Maar... Ja. En dit hebben we eigenlijk pas als laatste aangepakt. Hier zijn we ook eigenlijk pas in de winter van 2021, januari 2021, zijn we hier pas voor de eerste keer binnen geweest. Dus hebben we samen met het huis de hele grond gekocht. Maar wat hier aan de hand was, wist ik niet. Nee. Ik heb ooit een keer het idee gehad van, ik wil een Volkswagen busje hebben, dus daar zou hier een garage gaan komen. Ja. Maar ja, nadat de bed and breakfast binnen goed liep en ik mijn baan kwijtraakte, was het interessant om hier 2 kamers te maken. Voor de inkomsten, ja. Kijk, en dan... Maar daar zie ik op de muur, want het is natuurlijk ook weer een mural. Zie ik volgens mij 2 bekende Heerlenaren zomaar in het midden. Ja, de Lange Jan en de Lange Lies. Zoals gezegd, iedere kunstenaar mocht zijn eigen werk maken. Deze is door de Amber de Leij gemaakt. Ja. En de opdracht was wel altijd een knipoog naar het verleden. En ja, zij heeft gekozen voor deze creatie. Dus, maar van hieruit kon je volgens mij ook gewoon die Lange Jan en die Lange Lies zien staan. Hè? Dus dan hoefde je maar een stap naar buiten te doen en dan... Zag je die 2 Heerlense iconen? Ik heb ze vanuit deze positie nooit gezien, want ik ben opgegroeid in het Eikenderveld. Ja. Zeg ik dat maar dat is ook vlakbij. Ja. Nee, ik ben opgegroeid op de Oude Kerkstraat. Ik heb Frituren Bob vanaf mijn 7e in het Eikenderveld. En ik heb alleen stond met mijn vader bij het oude busstation, waar naderhand die zwarte ijzeren overkapping gebouwd is. Ja. En daar stond ik met mijn vader te kijken. En ik kan me er weinig van herinneren. Ik weet alleen dat mijn voeten van de grond kwamen, omdat hij de verkeerde kant op... Door de slag en omdat hij de verkeerde kant op kwam, Ja, Marco, hier zitten nog 2 schuifdeuren en die zitten er waarschijnlijk niet voor niks. Nee. Wat is daarachter verborgen? Ja, we kunnen eens kijken. Ja, ik ben wel benieuwd. Oh ja, natuurlijk. Het toilet en de douche. Want als je hier slaapt, moet je ook naar het toilet. Ja, hoort dat ook erbij. Ja. Maar jullie hebben hier zoveel Heerlense historie in dit pand. Ik heb eens iets gehoord over een Amerikaanse soldaat in de oorlog. Ja. Hoe zit dat? Het vermoeden is dat het een Amerikaanse soldaat geweest is, omdat de EOD zei dat het een Amerikaanse handgranaat was. De EOD? Ja. Explosieve opruimingsdienst? Ja. Ik was beneden in de kelder het oude riool aan het slopen. Want daar laten allemaal van die grespijpen, van die mooie stenen dingen. En die zijn heel erg gevoelig voor verstoppingen, dus die wilde ik eruit hebben. Ik wilde daar gewoon zo'n modern PVC afvoer hebben.
Maar omdat de kelderhoogte bij mij maar tot hier komt, was het heel zwaar om die buizen gewoon in één stuk te pakken. Dus Ja, ik heb heb je met flinke kapot mogen geslagen. alles kapot geslagen. En toen ben ik met emmertjes en puin alles weer buiten aan een container Weg gaan ermee, brengen. ja. En daar lag ineens een hele verroeste handgranaat zonder pen en alles tussenin. Een handgranaat in je Een riool. handgranaat, een Amerikaanse. En waar kon je die aan herkennen, heeft de EOD me verteld. Dat er allemaal plaatjes op zaten die eigenlijk als scherven alle kanten opgaan als dat ding explodeert. Dan heb je dus En een eigenlijk Britse geluk handgranaat gehad. is van buiten glad. Maar hoe heeft hij dan in dat riool geraakt? Ja, kijk, daar kun je natuurlijk allemaal leuke verhalen over verzinnen. Maar ja, het vermoeden bestaat dat op de eerste etage was een toilet. Ja. En dat riool liep naar beneden toe. Ja. En dat daar een Amerikaan heeft zitten poepen of plassen. En is hij van de riem En die is gevallen? die van de zo riem erin? de pot gevallen, ja. Maar toen zat natuurlijk nog de pin erin. Ja. En die pin is er uiteindelijk afgeroest, of alleen de ring boven. Misschien zat die pin er nog steeds in, dat weet ik niet. Ik heb geen kennis van wapenfeiten. En de politie had het eigenlijk leuk gevonden als ze hem op dat stukje grond hiernaast hadden kunnen laten exploderen. Maar de EOD zei, wij weten niet wat er hier onder de grond zit, dus dat gaat helaas niet. Dus dat hebben ze op de Sigano gedaan. Wat een verhaal. Je Ja. komt hier van een geheime deur, een handgranaat, een café, een kapsalon. En als je dan hier alles het slopen bent, dan valt er ook nog uit een oude onluchtingspijp een stuk of 10 injectienaalden, afbindmateriaal, zilverpapier en lepeltjes uit het drugsverleden. Dus ja, Dit is eigenlijk alles van de afgelopen 100 jaar. Alles wat je maar bedenken kent. Ja. Een lopend geschiedenisboek. Ja, een hier. lopend geschiedenisboek. Ja, inderdaad. Wat Ja. een verhaal. Je verzint het niet, maar het is gewoon allemaal waar. Nee, ja, het is allemaal waar. Nou Marco, we zijn er even bij gaan zitten. Oh, ja. Op een oude spoorwiels. Ja. Hoe kom je daar weer aan? Ja, ook dat lag hier in het huisje. Wat ze dan mee van plan waren, weet ik niet. Maar ja, ik denk spoorwiel, We zien met het spoor bij staan. het spoor bij ze. Ja, Ja. we hebben allemaal wat dingetjes van de mijnen verzameld. Ja, ik Dus zie hier, de stutten. Er staan daar wat schoppen. Ja. Dus toen dacht ik, zei niet, biel is ook wel leuk, daar kun je wat planten opzetten. Ja, en ook een en al graffiti. Hier de bekende Hermense kraai Ja, aan de buitenkant. van deze toe. Ja. En dan hebben we hier aan de buitenkant zit nog graffiti van Ox Alien, een Rotterdammer. Maar die zocht een muurtje en via Sanne Gijsels is hij hier terechtgekomen. En ik kan me nog herinneren, het was half maart en het was ijskoud, want er was alleen maar de dopjes warm en blazen dat de brouw nog wat Dat in kon, kwam. Ja. Ja, en dan natuurlijk de bekendste mural van Heerlen. Rookt Niemeyer stertabak. Ja, niet alleen de bekendste, maar ook nog de oudste. Durf ik bijna te zeggen. En ja goed, die zat er al op, maar de muur moest gestuukt worden, want het was allemaal zo lekker als een zeef. En dat er niet zo netjes gesloopt was toen het huis wat ernaast stond weg werd gehaald. Ja, want je zag zo nog de zijgevel erop staan. Hè? En toen hebben we eigenlijk dat ding meteen laten stukken. En toen zei de hele buurt hier van, waar is onze muurschildering gebleven? Oh. Nou ja, goed, wij wilden hem wel terugzetten. Ja. Maar ja goed, de centen moesten eerst in het gebouw en daarna zou dat pas aan de buitenkant van het gebouw. Maar met behulp van 2 open dagen en een steuntje in de rug van de gemeente Heerlen, middels een subsidie van €1000, hebben wij mooi dit terug kunnen zetten. Ja. En Marco, die mensen die hier naartoe komen, waar komen die eigenlijk allemaal vandaan? Die komen echt overal vandaan. Kijk, het overgrote deel is natuurlijk gewoon Nederlanders voor werk en familiebezoek. Want mensen zijn hier weggegaan vroeger en komen nu dan terug om hier familie te bezoeken. En zo hebben we gisteren mensen gehad die zijn uitgecheckt. Die mevrouw kwam met haar dochter uit Australië, want haar vader is geboren op de Eisenhowerstraat op de Heerlenbaan. Ja. En in de jaren 50 geëmigreerd naar Australië en zij wilde het geboortehuis van haar vader wel eens zien. We hebben hier nu op de kamer hiernaast slapen mensen uit Spanje, Girona, bij Barcelona. Op dit moment nu? Ja, en die hebben een dochter die studeert op de Universiteit in Maastricht. Die woont in Heerlen tegenover het Aanbos. Oh ja, in de studentenflat. Yes, zo heb ik hier een meneer uit Ankara, die komt hier voor het studiecentrum Piek bovenop de Schelsberg Ja. voor certificatiestudies, 2 keer per jaar. 1 keer in de 2 jaar. Zo heb Maar ik dan kun je eigenlijk van hieruit gewoon naartoe lopen. Zo Doet hij ook. serieus? Die is hier 4 nachten. Ja. En zo heeft vanmorgen iemand uitgecheckt, die zit ergens met een of andere technologie wat geleverd is bij het Vista College. En die moest vandaag bij het Vista College komen en die kwam uit Sofia in Bulgarije. Ja. Dus ja, ze komen echt op. We hebben ook al mensen uit Australië gehad toen de mijnen sloten in Duitsland. Die kwamen eigenlijk alle oude mijnmaterialen opkopen om in Australië nog in de mijnen te gebruiken. Ja, En dan zouden sommige mensen vragen, waarom zou je in godsnaam naar Heerlen komen, maar reden het erover. Waarom zou je niet naar Heerlen komen? Ja. Heerlen is toch de mooiste stad? Ja. Kijk, natuurlijk, dat is een meningsverschil, daar kun je van alles over zeggen.
Maar ik heb vroeger, toen ik in de horeca werkte, vroegen mensen mij wel eens van... Als ik een stad wil gaan bezoeken, zo werkte ik in Vaals van der Valk en Hotel Kasteel Bloemendaal. Ja. Moet ik dan Maastricht of moet ik dan Heerlen gaan bezoeken? Ik zeg, dat vind ik net zoiets als jongens die een meisje zoeken. Ja. Zoek je een meisje met alle egaars, wat compleet en al super mooi is en die 10 vingers, aan iedere vinger 10 Allemaal kerels kan concurrentie krijgen, heeft. waar je niks voor hoeft te doen? Ja. Of vind je het leuker om een vrouw te hebben waar je zelf nog iets mee van kunt vormen en die aan jou ook nog iets kan verbeteren? Ik zeg, en bij die laatste ga je naar Heerlen. Heerlen moet je kijken, moet je zien, moet je kunnen voelen. Hier komen mensen, vanmorgen is iemand uit Leeuwarden weggegaan, die vond Heerlen geweldig. De architectuur, alles wat hier te zien is, alles wat hier te bekijken is. Vorige week zijn hier mensen weggegaan. Die vroegen aan mij, kan ik na 11 uur nog 's avonds veilig naar buiten toe? Ja. Dus iedereen komt hier, iedereen heeft hier een beeld. Soms komen hier ook mensen omdat het in Maastricht stervensduur is en een hele goedkoop is. Ja. Dan proberen En wij ze ook te gezellig motiveren. ook. Ja, en dan proberen wij ze ook te motiveren om een keer Heerlen te bekijken. Ja. En sommigen doen dat. We hebben het 1 keer meegemaakt dat mensen hier 4 dagen kwamen slapen en die zijn de stad niet uitgegaan. Ja. En die waren hier tijdens Cultuur Nova. Dus ik hoef Het jou- is maar net wanneer je komt. Kom je in de winter op een regenachtige dag? Ja. Maar goed, als ik dan in Eindhoven ben of ik dan in Brussel ben, Is is het het, overal dan, hetzelfde. is het Dan ook, is regent het ook het niet ook. leuk. Dus ik hoef je helemaal niet te vragen waarom jij hier nee. zo thuis En voelt. als ik in de zomer op mijn terras kan zitten en er zijn allemaal festivals en buitendingetjes te doen, ja, dan hoef ik je niet te vragen waarom is Heerlen leuk. Ja, dus wat dat betreft, ja, het heet Heem in Heerlen. Waarom jij je thuis voelt in Heerlen, Mag duidelijk zijn. dat hoeft niemand meer te En dat mijn vragen. vrouw daar onderdeel van is, ja goed, dat hoort erbij. Dat maakt het alleen maar fijn. Dat maakt het alleen maar hopen. beter. Ja. Ja, Marco, dankjewel. Graag gedaan. En weer op naar de volgende aflevering. Goed, leuk, spannend. Ja, dat Al sowieso. bekend wat het gaat worden? Dat is bekend, maar daar moet je natuurlijk kijken. Dat is goed, gaan we doen. Merci.